vind dat u het ook moet doen. Als je de grootmeester van de Vlaamse film aan boord hebt, dan moet hij toch zelf een keer klappen. 50 jaar geleden sloten de Limburgse mijnen. Maar in film en theater leven ze voort. Hoe blikken regisseurs terug op deze geschiedenis? En welke verhalen vertellen ze? Je bent de inspiratie. Moest kort, hè? In deze videoreeks reflecteren 4 regisseurs op hun werk en visie. Hoe verbeelden zij het Limburgse mijnverleden? Op het witte doek en toneel. Doe jij maar. Ook Jij bent nog een een filmmaker. Een dilemma. Een productie maken voor de mijngeneratie of de mijnloze generatie? Voor de mijnloze generatie. Moest kort, hè? Ja, dat is Jij? kort genoeg. Ik zou daar ook voor kiezen, ja. Juist Waarom? omdat het denk ik heel belangrijk is. Dit is zo'n belangrijk deel van onze geschiedenis, van Limburg. En de mensen die erover kunnen vertellen, die sterven langzaam uit. En de jeugd weet dus daar niet meer wat onze opa's allemaal gedaan hebben, daar onderin. En wat voor invloed dat heeft gehad op de hele regio. Ik vind ook dat die mijnloze generatie, dat zit in hun, ook die mijngeschiedenis. En dat is ook voor die generatie identiteitsbepalend. Dus extra belangrijk om er wat van te weten. Ja. In hoeverre voel je verantwoordelijkheid over het verhaal, over het mijnverleden dat je toevoegt? Ik moet heel eerlijk zeggen dat ik daar nog nooit zo heel erg over na heb gedacht. Wat potentieel deze film zou kunnen doen voor de geschiedschrijving. Hè? Want dat is het wel. Als je kijkt ook wat Hollywoodfilms die een tijdsbeeld schetsen voor stempeldruk op wat wij kennen uit die tijd, is dat misschien eigenlijk best wel een hele grote verantwoordelijkheid. Ja. Alleen misschien gelukkig, daar ga ik daar nu pas voor het eerst eigenlijk over nadenken. Het is nooit de bedoeling geweest om een historisch document te maken. Dan was het een documentaire geworden. Dus het is een speelfilm, het is onze interpretatie. En we hebben natuurlijk heel veel onderzoek wel gedaan om zo goed mogelijk bij de waarheid te komen. Maar we gaan niet roepen dat dit de waarheid was. Je bent voor heel veel mensen het perspectief op dat stuk geschiedenis. Ja, dat is maar ik sta er precies in zoals jij. Ik denk, ja, ik vind het interessant en tof om er iets mee te maken, maar ik ben er niet verantwoordelijk voor dat het klopt of dat het, want anders verstikt het ook. Hè. Je moet ook wel vrij iets kunnen maken waarvan je denkt dat het interessant of spannend voor jou is. Dat mensen dat dan gaan interpreteren als het is zo gegaan, ja, dat is niet helemaal mijn verantwoordelijkheid. Nee. Of de jouwe. We gaan die film maken en we weten nog niet of die dadelijk door 10 man wordt gezien bij wijze van, of dat het inderdaad echt een ding gaat worden in Limburg. Zoals het boek Het Geluk van Limburg dat is geworden. Geen idee. Dus voel je misschien ook die verantwoordelijkheid nog niet zo, dat je niet zeker weet dat het... Nou ja, maar ik denk ook, je gaat het nooit goed doen. Iedereen gaat altijd zeggen, ja, maar zo ging het niet. Of dat is niet zo, of dat was niet zo. En dan, ja, dat is ook net zo hard wel waar als niet waar. Dat was voor jou niet zo. Of, ja. En je zit op een dun lijntje te dansen tussen het drama wat een film kan doen en natuurgetrouwheid.